Een TD die moet altijd kijken of poppetjes bij elkaar passen. Of je van een 8 en een 6 en 7 kunt maken. En of je het DNA van Ajax in je spel hebt zitten. En dat is iets wat nu ontbreekt bij Tahirovic, wat ontbreekt bij Akpom. Wat ook ontbreekt tot nu toe bij Soetalo, ondanks dat hij international is bij Kroatië. Dat is heel wat anders dan spelen in een gezetteld elftal met grote verdedigers op het middenveld. Hier wordt meer van je gevraagd dan een balletje inleveren bij het middenveld. Hier moet je ook in het middenveld kunnen indribbelen. Als een jongen van 17 jaar al veel verder is in de opbouw en in het aanvallende gedeelte als een geroutineerde international, dat zegt wel iets over het Ajax-DNA.